Vastelovend wordt natuurlijk ook elk jaar op school gevierd. De eerste kennismaking met de vastelovend gebeurt dan nog vooral op school. Yvonne de Vries vroeg vorige week vrijdag aan de kinderen van basisschool De Stapsteen in Herten wem er toes met zijn ouders plat kalt. Lang niet alle vingers gingen de log in. Ja, en dan kijk je ze rond en dan is het toch opvallend dat wel de kinderen Limburgs staan, maar toch heel weinig kallen. Ja, nou het zal zijn omdat een van de ouders niet uit Limburg komt, want dat hebben ze heel vaak. Het zou jammer zijn als beide ouders Limburgers zijn en er niet meer Limburgs gesproken werd. Maar ik vind dat het een eerste taak is van elders om de kinderen in het plat dialect, de taal van de streek, op te voeden. Heel even korte introductie. De wethouder is wethouder van cultuur. Dat betekent dat hij staat voor alles wat schoon is in deze stad. En we zijn ook heel blij dat we deze eerste lesbrief aan u, de wethouder Wimkamp, mogen aanbieden. Dank je wel. Dit is de eerste school dat we inderdaad de vastelovens lesbrief van Veldeke uitdelen. De vastelovens lesbrief is ene in een serie van meerdere. We hebben ook al met Veldeke een brief gehad over de weg. We hebben er een gehad over de chaterie. En dit is alweer de 5e overigens. Dat gaat over de vastelovend. En daar ben je voor hier aan op de Stapsteen in Herten. En wie komt je dan op het idee om dit te doen? Het is een initiatief van Veldeke Limburg. Die hebben ons gevraagd om dit boekje te presenteren, eigenlijk samen te stellen en uiteindelijk ook te maken. En ja, dat duurt een paar maanden en dan uiteindelijk op zich gaat. Je verliest dat je kunt met een foto van het instrument. En ook de vraag, wat voor een instrument is dat? Is dat A, een sousaphone? Dan geef ze die A staan dadelijk. B, een tuba. C, een schuif. A, B of C? Zoek je plekje. Dan heet het eigenlijk ren je rot. Maar we zeggen dan ren dich misselijk. Loop dich misselijk. Ik denk dat de lesbrief heel erg moeilijk is. Geur dich allemaal een tuba. Het goede antwoord hij moet zijn. A, een sousaphone. Ik heb een beetje al van de inhoud mogen zien. Het raakte de vastelovend in zijn hart, maar het raakt ook de cultuur. De cultuur van Limburg. Ik denk ook dat ze met deze lesbrief heel veel dingen kunnen doen. Je kunt liedjes maken, je kunt moppen schrijven, je kunt verkleiden. Allerlei dingen die met de vastelovend gemaakt werden, kennen ze hier op school en in die andere scholen hier in Limburg. Op een geweldige manier met deze lesbrief in elkaar zitten. Ja, dan doet TV11 nog de rest aan en dan kunnen we het helemaal goed. Geer past er volledig in. We hebben een winnaar. Want A was niet goed. Dat is zeer duidelijk. En hoe kunnen we het? B liek goed te zijn, maar dat is het helaas niet.